voor de 51ste keer, maar dit jaar met een vernieuwde opzet. Het internationale Blaaskapellenfestival in Beringen vindt niet meer plaats in de hallen van touringcarbedrijf Gielen, maar in en rond de Wiekslaag in Beringen. Wegens financiële redenen werd besloten de duur van het festival terug te brengen naar 1,5 dag en van locatie te wijzigen. De organisatie van het festival in Beringen hoopt daarmee de toekomst van het festival veilig te stellen. We hebben gewoon met een aantal verstandige mensen hebben wij eens bij elkaar gezeten van hoe gaan we dat nou doen. Hè? Dat 3 dagen Blaasmuziek Beringen is toch een klein beetje veel geworden. En dat hebben we ook de laatste jaren eigenlijk in het resultaat gemerkt. Maar vorig jaar hebben we dat 50-jarige gouden jubileum gehad. En toen hebben we gezegd van nou, hoe gaan we nou verder? Zeker ook niet om het kapot te laten gaan, maar vooral een basis te vormen om in de toekomst nog jaren vooruit te kunnen. En ik geloof dat we die aan het leggen zijn. Net als in de voorgaande edities was de zaal versierd en traden er blaaskapellen op. Dit jaar onder meer blaaskapel Krajovjanka en de Breetaler uit Maasbree. De nieuwe opzet lijkt op zondagmiddag al geslaagd. We hebben gisteravond een fantastisch programma gehad met een hele mooie Zuid-Duitse kapel. We hebben stoelen aan moeten slepen. Het zat lekker helemaal vol. Mooi. Dus tot dusver is deze nieuwe opzet geslaagd? Zeker, zeker, zeker. En dat biedt goede vooruitzichten voor de toekomst.